Ik ben Vrouwtje en ik werk je alle dagen met de Frieske taal. Ik doe het. Wil stukje mooi nemen in de BFTK. De afspraken die het Riek en provincie mij maar haar over het Friesk. De vorige keer in Gewoon Friesk, de taal van thuis, praatte ik over Friesk in het beroepsonderwijs. Deze keer digitalisering. We leven in een digitaal tijdperk. Ontwikkelingen volgen elkaar rap op. En omdat ze van hoe de hele wereld komen, is de viertal daarin vaak Engels. De Europese Unie is groot voorstander van meertaligheid. Ik ben de digitale technologie. Liek als AI, dat Friesk maar ik oren minder iets staan verder helpt. Gboard en SwiftKey binnen populaire toetsenbord-apps die kunstmatige intelligentie gebruiken om typeflaters te verbeteren. En dat kan dus ook in het Friesk. Nou, ik ben Hendrik Seijers. Ik werk hier op de Frieske Academie en daar ben we nou ook. We zijn hier op een kamer van de Frieske Academie. En ik werk hier al haast 40 jaar op de afdeling taalkunde en dan al meer bij de Frieske woordboeken. Hoe zeur je dan naar de Frieske taal? Ik zeur er nou nog naar van dat het een mooie taal is om te bewaren, maar ook het is een communicatiemiddel in de maatschappij. Maar ook vooral in de mierskip en er moeten alle faciliteiten voor gecreëerd worden om dat te doen. Maar uiteindelijk moet de mensen gewoon broeken, toch? Je kan alles opzoeken, maar... Ja, maar je kan ze ook helpen om het te broeken en dat doen we hier ook door taaldingen te maken. En echt digitale helpmiddels ben dat? Ja, dat is zeker digitale helpmiddels. Doe ik je kwamen de woordboeken uit op papier. En nu is het maar de vraag, als wij nog een papieren woordboek maken, als we het doen, dan is het via internet en apps beschikbaar. Neem aan dat net iedereen een Fries woordboek in de kast staan had, maar als die digitaal beschikbaar is. Vooral de mensen die het broeken voor productie van Fries, dus teksten maken, is het digitaal handig, de spelchecker, de staveringsschifker. Maar je hebt ook de mensen die broeken het als naaislagwerk en die hebben toch het liefst een boek hierpen en dat vinden ze dan mooi. En een Frieske taal met wat Engelse invloeden, is dat slim? Ik zou de taal wel bewaren willen voor zelfs, maar ik ben ook heel reëel taal veroordeeld en komt er meer Engels in, dan is dat gewoon echt haar communicatie. Wat zal ik er dan van zeggen? Dus we moeten misschien eigenlijk wat Engelse woordjes in die Frieske helpmiddels erin verwerken. Nou, dat gebeurt in feite al. Een woord als smart of zo wat, dat denk ik nog krijgt even aan. Dat staat echt wel in die helpmiddels en dat staat ook in het woordboek Nederlands-Friesk. Loopt het Fries bestaan? In een of andere vorm wel, denk ik. Het wordt teruggegaan in een gezin nog en dat zal nog wel een paar generaties teruggaan. Wat voor soorten Friesk, maar het Friesk van 100 jaar geleden is ook al een hele soort Friesk als wat wij nou broeken, dus het veroordeelt. En in deze manuscript daar blijft dat nog wel, denk ik. We zijn nu op het plein bij NHL Stenden. En we zullen even zien hoe de jongeren hier zelfs het Fries broeken. Broeken ze het bijvoorbeeld op de telefoon, appen ze met vrienden en familie, of misschien wel heel net. En dan ben ik benieuwd of ze daar ook handige dingen bij broeken, zoals SwiftKey of Gboard. Of dat ze het misschien gewoon doen op gevoel. Ik ben benieuwd, ben je ook Friestalig? Ja, ik wel. Ja? Ja. Ja, thuis wel. Ja. En doe Ja, ik ben Fries opgevoed, maar normaal praat ik Nederlands, maar het kan wel één in het Fries. Ja? Ja. Dus je praat wel Fries, maar je bent net mijn vrienden bijvoorbeeld in het Fries kunt appen of zo. Nee, ik ben hartstikke dyslectisch. Dus Nederlands is wel een probleem van mij. En mijn neef die appt me altijd in het Fries. Maar dan probeer ik in het Fries terug te reageren, maar dan weet ik zeker dat mijn taal gewoon net klopt. Dus dan kan ik in het Nederlands weer teruglullen. Dus het is meestal dan een heen en weer werking van half Nederlands, half Fries. En dan donder ik hier en daar even een Fries woordje in. En dan denk ik, man, is wel prima. Vind je het dan bijvoorbeeld belangrijk om een app als Gboard of SwiftKey op je telefoon te zetten en dat te broeken? Dat ken je net niet eens. Nee. Geen idee wat het is. Nee, helemaal geen idee. Een soort van autocorrect. Oh. Voor Fries dan? Ja. Nou, dat is wel een goede stap, denk ik. Ja. Je bent wel heel druk met de telefoon. Ja. Even appen. Even appen. Voordat ik thuis ben. Ja? Ja. En wat voor taal wie zult appen? Fries. Ja? Ja. Altijd? Met mijn nou, maar mijn familie wel, ja. Hey, praat ook Fries? Natuurlijk. Ja, tuurlijk. Ja. Ja? Ja, ik kom uit Friesland, dus ja. En dan praat Fries, maar broekstek Fries op de socials, op WhatsApp bijvoorbeeld? Ja, ik schreeuw het wel, ja. Zo praat ik ook met mijn ouders. Maar de vreugde wat minder, meestal Nederlands.
En wist dan hoe het mat, hoe het schreeuwen mast? Een beetje. Ik had het idee dat ik het beter ken als mijn vriend soms, maar ik leer het wat van mijn ouders. Nou, hier bijvoorbeeld, hier hebben we het wel Fries praat. En daar is Ja. ook apps voor, hè? Ja, klopt. Ik ga autocorrectie in het Fries op mijn telefoon steken. Bijvoorbeeld. En dan maakt het er automatisch een Y van. Ja. Om in het Fries. Fries, Daar mijn zit mijn haatletter hoofdletter. te typen. Te typen. Wel, een heel soort typplezier, zou ik zeggen. Ja, dankjewel. Tip. Fries schreeuwen is met al die digitale ontwikkelingen dus net zo dreig meer. Beziek je het maar eens.